Yo, mensen van Airplay, ik spreek mijn microfoon goed. Zo. Het is al een tijd geleden dat jullie van mij een video hebben gezien. En dat is ook hartstikke terecht. Waarom hebben jullie al een tijd geen video meer van mij gezien? Ik heb mijn rapport gezien. Van het tweede. Het tweede rapport heb ik al gezien. En komt er nog een derde en het laatste rapport. Want ik krijg nog een derde rapport. En dan worden de drie rapporten bij elkaar opgeteld. En dat wordt dan een vierde rapport. En in dat rapport krijg ik te horen over overgave. Het derde rapport is niet veel beter dan het. Nee, het tweede rapport is niet veel beter dan het eerste rapport. Ik heb in plaats van vier, heb ik er nu drie onvoldoende. Dus ik heb zelf dit besluit gekozen, niet met het team overleg, maar het team ligt sowieso uit elkaar. Moreno is weg, Mart upload niet, Mike en Jason die zijn eigenlijk alleen een beetje om mij te helpen en steunen van wat is slim om te doen. Die hebben me bijvoorbeeld geholpen met een opnameprogramma, die hebben me tips gegeven voor servers, ga zo maar door. Dus wat ik dus wil gaan stoppen. Wil gaan zeggen is dat ik dat ik een pauze ga inlassen. Die pauze kan oplopen tot voor de vakantie. Vanaf nu tot met een week of twee voor de vakantie. En ja, dat is voor mij wel lastig. Want ik, ja. Het is gewoon lastig voor mij, oké? Okay? Het is echt lastig. Ik heb hier zwaar over na te zitten denken of ik het wel moest doen of niet. Of ik het wel moest stoppen of niet. En of ik het moest aankondigen. Want kijk, ik kan nu wel gaan zeggen van, oké, okay, ik neem een pauze. En dan over 2 maandjes ben ik weer terug. Een week of 1, 2 voor de vakantie. Dan zie je mij gewoon weer terug. Maar dan heb ik maar 1 of 2 weekjes, dan ga ik 3 weken op vakantie. Dan heb ik ook nog maar 3 weken. Dan begint school weer. Maar dan zit ik met mijn examen. Het is mijn examenjaar na de zomervakantie. En daar heb ik echt ook mijn. Moet ik ook echt mijn best voor doen. Moet ik ook echt gewoon alles eruit halen wat er bij mij in zit. Maar dat betekent dus dat ik misschien alleen maar. Nou, vanaf. Nu tot en met na de zomervakantie. 5 weekjes kan uploaden. 8 weekjes misschien, 2 maandjes. Waarvan ik er 3 op vakantie ben. Dus ik kan er misschien ook maar 2 video's. Komen misschien ook maar 2. Neem ik ook maar 2 video's op. En de video's komen dan pas na de zomervakantie. Dus ik ga wel gewoon nog video's maken met mijn iPad. Ik heb bijvoorbeeld alweer 2 video's online gegooid. Dus dat is wel heel mooi. Maar dus mijn examenjaar. Ja, dan moet ik na de zomervakantie ook gelijk examen gaan doen. Ik moet bijvoorbeeld voor mijn vakkenpakket. Ik heb wiskunde biologie gekozen als sectorvak. Daar moet ik examen voor doen. Ik moet examen doen voor Nederlands, Engels, wiskunde. Gaat het zo door. Rekenen. Ik moet ook nog proefexamen doen voor horeca. En dan na ook nog een extra echt examen. Als ik de proefexamen niet haal, dan ga ik ook niet naar het echte examen. En dan ga ik dus van school, stel ik slaag, ik haal mijn examen, dan ga ik dus niet van school, dan ga ik dus van school, maar dan zonder horecapapier. Maar ik ben wel eerder, mijn zomervakantie begint dan wel eerder. Omdat voor mij een maandje eerder of een week of 3 tot een maandje of zo. Heb ik al een lange zomervakantie, dus dat is wel vet. En na de zomervakantie natuurlijk gaan we er tegen aan. En dat wil je niet weten. Na mijn examen ga ik het zo hard vieren. Maar buiten dat ik voorlopig dus even pauze neem. Ik ga niet meer wekelijks uploaden. Ik ga niet meer dagelijks uploaden. Ik ga niet meer wekelijks uploaden. Ik hoef ook niet meer in het weekend.
Af en toe een video van mijn iPad, maar daar houdt het ook mee op. Tot dames en heren, ik ga wel gewoon door met de kerstvlogs. Wat houdt het hem in? De kerstspecials, nieuwjaarsspecials. Nieuwjaarsspecials gaan trouwens wel gewoon door. Maar de kerstspecials, daar zit ik zelf aan te twijfelen. Zou ik die doen of niet? Maar ik denk eerlijk gezegd niet. Normaliter doe ik ieder jaar ook gewoon dat mijn kanaal een jaar of 2 jaar, 3 jaar bestaat. Gaat niet door. Kerstspecials heb ik vanaf nu ook besloten snel. Gaan ook niet door. Nieuwjaarsspecials zet ik te twijfelen, maar die gaan volgens mij. Ja, het is maar één video. Maar ze gaan wel gewoon door. En ik ga mijn best doen om ook gewoon de andere specials ook te laten doorgaan. Maar voorlopig gaan ze niet door dus. Dus dat is het eigenlijk een beetje. Het is eigenlijk ook niet zo heel erg dat ik ga stoppen, want ik heb 7 toetsen. Ik heb 2 fictiedossiers. Kijk, ik moet 5 toetsen maken. Ik moet boekverslag maken. En ik moet 2. Nee, ik moet voor biologie moet ik een poster maken van drugs. Waarom ze slecht zijn, of waarom ze goed zijn. Wat zijn de voor- en nadelen, bla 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 bla. Ik moet een fictiedossier maken van Nederlands. Dan kon ik kiezen uit of een liefdesgedicht van 300 woorden, nee dus. Of een acteur beschrijven van een film, en dan moet je hem helemaal uitbreiden en zo, dat ga ik ook niet doen. En dan was het derde van, leg uit waarom je in een musical zou willen spelen. Die ga ik dan doen. Dus dat moet ik nog maken, ben ik nog niet aan begonnen. Dus dat moet ik ook gelijk doen. Het is nu iets voor... Het is nu iets over 9:30. Mijn bedtijd is natuurlijk ook gewoon goed gegaan. Ik houd het nu zelf in de gaten. Het is nu ik eigenlijk een beetje gestopt ben met opnemen, ga ik weer op tijd naar bed. Voel ik me weer fit, voel ik me gewoon weer lekker. Oh, trouwens. Deze video gooi ik volgens mij gelijk vandaag online. Dus iedereen voor morgen en overmorgen fijne Pasen alvast. Groetjes van mij, heel team, die niet meer is. Maar, buiten dat... Heb ik ook, staan er ook nog een, ja, taalrijk is een beetje spelling, een spellingtoets. 2 Engels toetsen, waar ik hartstikke slecht in ben. Biologie toets, een Nederlands toets. Wat heb ik nog meer? God. Ja, vorige week had ik al 2 toetsen achter de rug, dus dat is, ja, best wel, het is ook, gaat wel, denk ik. En volgens mij krijg ik hierna nog een boekverslag. Moet ik nog een boekverslag maken. Maar mensen, dit is dus een belangrijke video. Ik stop er voorlopig mee. Of tenminste, ik stop er niet mee. Ik neem een pauze. En ja, laat nog even een blauw duimpje achter. Laat een rood duimpje achter als je vindt dat ik door moet gaan. Laat een groen duimpje achter als je deze video gewoon vet leuk en cool vindt. En abonneer zeker. Ja, dat heeft eigenlijk nog geen zin om op mij te abonneren. Mensen. Doei. Voorlopig. Zoals ze ook in die films zeggen. I'll be back.